Provinciale verkiezingen zouden serieuzer genomen moeten worden om een afrekening met de landelijke politiek te voorkomen. De Provinciale Staten is het stiefkind van ons kiesstelsel, zeg ik wel eens. En we weten, 3 jaar geleden, het ging alleen maar over de nationale politiek. En verder in deze uitzending. 300 Vlissingers moeten op zoek naar een andere zorgverlener. En Gerrit was de eerste van het seizoen. Goedenavond. De opkomst bij de statenverkiezingen volgend jaar moet stukken hoger zijn dan bij de gemeenteraadsverkiezingen van 3 weken geleden. Daarom moet er beter worden geluisterd naar de kiezer en moet de Eerste Kamer worden losgekoppeld van de verkiezingen. Dit moet voorkomen dat het alleen over landelijke thema's gaat, is de overtuiging van gedeputeerde Joannes de Bat en burgemeester Erik van Merriënboer. Over 12 maanden mogen Zeeuwen weer naar de stembus voor de Provinciale Statenverkiezingen. Bij de verkiezingen van 3 weken geleden was de opkomst slechts 54% in Zeeland. En dat is laag. Maar wat doe je eraan? Luisteren. Alleen maar luisteren? Nou ja, daar begint het bij. En als ik nu weer ga vertellen hoe het wel moet, ja, dan zeggen die mensen, zie je wel, hij weet het al, dus waarom zou hij nog naar me luisteren? Laten we nou maar eens beginnen met luisteren. Nou, op straat heeft men wel een idee. Je maakt een lijst met dingen die gewoon krom in elkaar zitten, naar het beleven van iedere burger. Dan krijg je zo'n waslijst, daar begin je al niet eens meer aan. Maar goed, dat zou een begin zijn. En dan zou je kunnen zeggen, nou pak er nou een paar essentiële punten uit die van belang zijn en die gaan we echt aan werken. We benoemen dan maar weer bij gebrek aan beter een soort eerlijkheidscommissie. Die dan gaat zeggen, nou daar gaan wij ook bovenop zitten. We spreken dat af, dit gaat veranderen en we zijn over een jaar weer bij elkaar. En we houden tussentijds in de gaten, vinger aan de pols enzovoort. Dan kun je vertrouwen terugwinnen. En dan kun je het gaan winnen als blijkt dat het inderdaad aangepakt wordt op een eerlijke manier. Burgemeester Erik van Merriënboer van Terneuzen heeft nog een ander idee. Volgens hem moet de Eerste Kamer ook gekozen gaan worden door het volk. De Provinciale Staten is het stiefkind van ons kiesstelsel, zeg ik wel eens. Hè? Want mensen stemmen op Provinciale Staten. Maar Provinciale Staten kiezen de Eerste Kamer. En we weten, 3 jaar geleden, het ging alleen maar over de nationale politiek. En als ik kijk naar de vertrouwenscrisis richting de nationale politiek, betekent als we niets doen, dan worden de eerstvolgende Provinciale Statenverkiezingen worden schaduwlandelijke verkiezingen. Met mogelijk weer een lage opkomst, want de niet-stemmers willen eerst verandering zien. De afspraken beter nakomen. Als ik zie wat de politiek oplevert, zowel globaal als lokaal als nationaal, dan zie ik zoveel leugen en bedrog, daar word je gewoon niet goed van. Als je op die mensen stemt en dan kom je er na een jaar achter dat ze niet doen wat ze beloven. Ze doen nooit wat ze beloven. Dus ze kunnen beloven wat ze willen. Omdat het kabinet op mag krassen van mij. Zeg ik het grof, maar het is gewoon een waardeloze regering, vind ik nu. En we gaan naar politiek verslaggever Heiko Strietman. Ja, Heiko, weinig vertrouwen dus. Gaat het de politiek nog lukken om dat binnen een jaar te veranderen? Ja, dat wordt moeilijk. Als je de niet-stemmers op straat spreekt, dan zijn ze wat dat betreft gehard in hun standpunt. Eerst zien, dan geloven. Dat is een beetje het motto. Ik denk, wat je net in de bijdrage hoorde, beginnen met luisteren, dat ze dat inderdaad moeten gaan doen, de politici. En dat in combinatie met concreet overbrengen, wat wil je bereiken, waar sta je voor? En in simpele taal. Maar daarnaast wordt het sowieso lastig. Want als je nou even kijkt naar de afgelopen gemeenteraadsverkiezingen 3 weken terug, toen verloor bijvoorbeeld het CDA 7 zetels in totaal in onze provincie. Bedenk even, volgend jaar krijgen ze in de Staten concurrentie van de boer-burgerbeweging. Geldt natuurlijk voor alle partijen, die concurrentie. Maar daar op dat vlak moet dus ook wat gebeuren. Dus in dat opzicht moeten de politici echt aan de slag. Heiko, dankjewel. Het Zeeuwse kreeftenseizoen is vandaag in Zierikzee feestelijk geopend. En dat gebeurde traditioneel door het vangen van de eerste Oosterscheldekreeft. Het is een jongetje. Ja. En hij heet Gerrit. En die naam kreeg hij niet zomaar. Het is heel triest dat Gerry van der Hoek ons ontvallen is. En we hebben in overleg met de familie hebben we aan boord met zijn zoon Robin besloten dat deze eerste kreeft naar hem is vernoemd. Het is Gerrit. Kreeftenvisser Gerry van der Hoek haalde de eerste Oosterscheldekreeft jarenlang naar boven, maar overleed het afgelopen jaar aan een hersenvliesontsteking en wordt vandaag opgevolgd door zijn 20-jarige zoon. Ja, je mag het nu in de naam van je vader doen. En het is bijzonder dat een 20-jarige de eerste kreeft op mag vissen. Ja, het is wel een eer dat je dit mag doen. En helemaal als die vernoemd wordt naar je vader. Dat is prachtig. De eerste kreeft werd vanmiddag geveld door DJ en muzikant Edwin Evers en leverde ruim €42.000 op voor de Maag, Lever en Darmstichting.
Bij een hack van de computersystemen van woningcorporatie Lesco in Vlissingen zijn mogelijk de gegevens van huurders buitgemaakt. Over hoeveel gegevens het gaat is nog niet duidelijk. Huurders wordt gevraagd de komende tijd extra alert te zijn op verdachte mails die naar aanleiding van de hack verstuurd kunnen worden. En als gevolg van de hack ligt het e-mailsysteem van Lesco plat en kunnen ze geen mails versturen of ontvangen. Inwoners van Sluis die een woning verhuren aan toeristen moeten dat vanaf vandaag melden. Deze registratieplicht moet duidelijk maken hoeveel gewone woningen in de gemeente als vakantiehuis worden verhuurd. Voornamelijk in de kustplaatsen is het toeristische verhuur een probleem. Toeristen in gewone wijken zorgen voor overlast en zorgen er ook voor dat er minder woningen beschikbaar zijn voor mensen die er willen wonen. En de werkzaamheden die dit weekend zouden plaatsvinden op de A58 tussen Heinkensand en Middelburg gaan niet door. Rijkswaterstaat heeft de werkzaamheden vanwege het verwachte slechte weer uitgesteld. Wanneer de werkzaamheden wel plaatsvinden is nog niet bekend. Rijkswaterstaat streeft er wel naar om de werkzaamheden voor de zomervakantie af te ronden. Het preventieakkoord, waarin de regering met de levensmiddelenindustrie afspraken heeft gemaakt om overgewicht tegen te gaan, stelt niets voor. Het is een tandeloze tijger, zegt Herman Lelyveld, politicoloog bij UCR Roosevelt. En erger nog, de regering wist dat bij het ondertekenen al, blijkt uit zijn onderzoek. 4 jaar heeft de industrie nu de tijd gehad om het suikergehalte in ons voedsel terug te dringen. Tijd om aan de hand van een tas boodschappen eens te kijken of dat is gelukt. Laten we beginnen met frisdrank. Ik heb hier sinaas en cola. De gezonde aangeraden maximale hoeveelheid suiker in frisdrank is 5 gram per 100 milliliter. En in ieder geval, Coca-Cola zit daar zwaar boven. Fanta moet ik even kijken. Ik denk dat Fanta er net 5,6 gram suiker zit er net boven. Na jaren van onderzoek is Lelyveld een fel voorstander geworden van een belasting op suiker. Maar hij begon met zijn werk omdat hij niet tegen de achterkamertjes kon waarin het akkoord is afgesloten. Wat ik vooral interessant vond was hoeveel wordt er nu achter de schermen gelobbyd zonder dat wij dat kunnen zien. En gaandeweg kwam ik erachter dat de staatssecretaris een belasting wilde invoeren op suikerhoudende dranken. En dat de industrie daar moordicus tegen was. En dat speelde zich allemaal achter de schermen af. Niemand heeft dat eigenlijk gezien. Pas toen ik die WOP-stukken kreeg, heb ik erover kunnen schrijven en heb ik kunnen laten zien dat de industrie gewoon gezegd heeft van nou ja, als die belasting er komt, dan stappen wij op en dan is er geen akkoord. Een gezond tussendoortje, ik geef het mijn kinderen ook wel eens. Ja. Ontbijtkoek? Ontbijtkoek, nou dat is dus echt heel verraderlijk. Ontbijtkoek, kijk daar hebben we het. 40 gram suiker per 100 gram. In ons eten zit dus nog veel te veel suiker. Tijd dus om die suikertax nu echt van stal te halen, vindt Lelyveld. Ja, omdat we zien dat door zo'n belasting eigenlijk de industrie aangemoedigd wordt om minder suiker in producten te stoppen. En dat maakt iedereen eigenlijk veel gezonder. En het is voor een gewone burger ook ondoenlijk om op ieder pak te gaan kijken hoeveel suiker erin zit. Het is veel beter om dat aan de kant van de producenten te regelen. Zelf is de politicoloog ook wel beter gaan letten op de hoeveelheid suiker die hij binnenkrijgt. Ik ben er vooral ook gaan letten op suiker in andere producten dan frisdrank. Ik heb wel gemerkt dat ik daar kritisch op ben, ja. Welk product heeft u het meest verrast dat er zoveel suiker in zit? Ja, de barbecue saus eigenlijk. En al die saus. Daar zit soms wel tot 50% in, ja. 50% van het totale geheel? Ja, dus het is gewoon eigenlijk suiker wat je dan op je worstje of je stukje paprika smeert. Ja. Het nieuwe kabinet heeft aangekondigd nog deze regeerperiode met een suikertax op frisdranken te komen. 50 zorgaanbieders in Vlissingen verliezen hun contract omdat de gemeente de maatschappelijke zorg, de WMO, gaat veranderen. Ruim 300 cliënten moeten daardoor noodgedwongen op zoek naar een andere aanbieder. Bijvoorbeeld voor een dagbesteding. En sommige van die cliënten zijn radeloos door die onzekerheid. Ik ga weer naar de klote. Dat kan ik je nou wel vertellen. Ik hoor hier thuis en nergens anders. Michiel en Audrey komen dagelijks bij het atelier in de Walstraat. Een van de dagbestedingen van zorgaanbieder Avanti in Vlissingen. Avanti valt, net als 50 andere organisaties, in de nieuwe WMO-aanbesteding van de gemeente buiten de boot. Er is vrees voor de toekomst van de cliënten. Gros van onze cliënten heeft dan een heel traject achter de rug voordat ze hier bij ons aan zijn gekomen. Want als er echt niks meer is, dan weten ze, dan kunnen ze altijd nog bij Avanti terecht. En dat gaat dan mislopen. Dus het zijn eigenlijk het meeste cliënten die tussen wal en schip vallen.
Vlissingen bezuinigt niet voor de lol. De gemeente is al jaren een artikel 12 gemeente vanwege een miljoenenschuld. En staat daardoor onder toezicht van het Rijk. Kernwoord minder kosten maken. Dat geldt ook voor de WMO. De WMO regelt de zorg zodat mensen zo lang mogelijk thuis kunnen blijven wonen. Denk aan huishoudelijke hulp en dagbesteding. Vlissingers krijgen nu nog hulp via 60 verschillende aanbieders. Dat stopt. Er komen 2 hoofdzorgaannemers. Zij regelen de zorg voor alle inwoners weer met een vaste kleine club. Het betekent dat er ruim 50 zorgaanbieders geen WMO-geld meer krijgen. En dat betekent ook minder keuze qua zorg voor de Vlissingers. Ik dacht eigenlijk van dat kan gewoon niet, dat kan niet waar zijn. Dat kan niet gebeuren. Dat bestaat toch niet. Dat is zo het goeds wat we hier hebben voor ze. Dat kan je niet zomaar even de nek omdraaien. Dat gaat niet. Die cliënten hebben allemaal een duidelijke keuze gemaakt. Van ik wil bij die zorgaanbieder. Daar heb ik de klik mee. En ze gaan nooit over 1 nacht ijs. En het is niet meer zoals het vroeger was. Dat dan heb je die en dan heb je die en dan... Nee. Je maakt een band, een klik met de cliënt. En dan kan je aan het werk. De gemeente zegt dat er voor iedereen die er recht op heeft zorg blijft bestaan. Maar dan wel ergens anders misschien dan dat ze nu gewend zijn. Dat dat vervelend is voor mensen en dat ze er opnieuw hun verhaal moeten doen, dat besef ik maar al te goed. Dat dat heel vervelend is in sommige gevallen, daar hebben we uiteraard oog en oor voor. Maar we moeten deze stap wel zetten, ook vanuit onze financiële situatie. En dat mag je eigenlijk nooit als reden nemen voor je inwoners. Maar als je het geld niet hebt en het Rijk plust het niet meer bij, ja, dan hebben we ook problemen. Dan moeten we weer gaan bezuinigen zoals we in Vlissingen al eerder hebben gedaan. Dan komen weer andere zaken aan de orde, zoals cultuur, zwembad, noem het allemaal maar op. Dus we moeten wel keuzes maken. Hier blijven ze hoop houden, want hier vinden ze het... Tof. Daar kan ik heel kort over zijn. Wat maakt het tof hier? Ja, het is gewoon 1 grote familie, inderdaad. Laat mij gewoon bezig zijn. Laat mij hier gewoon een beetje aanrommelen. En dat vind ik leuk om te doen. En de mensen vinden het ook leuk. Nou, ik heb hier wel op vrienden en kennissen leren kennen. Nou, dat vind ik gewoon alleen maar fijn. En de nieuwe regeling gaat 1 juli in en dan moeten alle 300 cliënten zijn ondergebracht bij een nieuwe zorgverlener. Het startte donker met enkele regen- en hagelbuien, maar de zon liet zich uiteindelijk toch ook nog even zien bij maximaal 7 graden. Dan vannacht, dan daalt de temperatuur tot rond het vriespunt, gaat het regenen en sneeuwen en die sneeuw kan blijven liggen, waardoor het morgenochtend glad kan zijn. Morgen in de ochtend houdt het sneeuwen nog even aan, maar in de loop van de middag wordt het droger. Dus dat wordt sneeuwpoppen bouwen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Glij niet weg en nog een mooie avond.